Toeristen, personeel van rederij Wagenborg en eilanders hebben geen harm nocht. Er zijn mensen die voor een chemokuur elke dag naar het MCL moeten in Leeuwarden. En die moeten in de Enkhuizen Almanak gaan zitten uitpluizen wanneer het hoog water is, wanneer ze over kunnen. En daar houdt de specialist geen rekening mee. Zulke simpele dingen. Hè. Aan de wal stap je gewoon in een auto of in een bus en een taxi. En hier kan het niet. De laatste tijd is de autobreg op het Ameland een banner van grutte ergernis. Hij is kreknij en zit vol elektronica die het geregeld versteurd rekkert. Rijkswaterstaat griep nou in. Rijkswaterstaat kijkt nu of we in ieder geval de gevoeligheid voor de storingen iets kunnen terugbrengen zonder aan veiligheid in te boeten, want veiligheid blijft voorop staan. Maar dat hij, als hij bijvoorbeeld een zoemertje stuk is, dan stopt de brug nu ook al en dat zou eigenlijk niet moeten hoeven. Vertragingstrof de autobregen mij dan net meer voorkomen, maar er is nog een probleem. De slingeriende vargeul die op plakken tieren ondjep is. Naast het baggeren, 6 dagen in de week, neemt de Rijkswaterstaat nog een maatregel. We gaan een bochtafsnijding maken hier. Als alle vergunningen goed gaan, kunnen we daar begin 2018 mee beginnen. En dat betekent dat we 10 minuten gaan winnen op de reistijd van de veerdienst. Dat is mooi nieuws, alleen het duurt nog even. En in die tussentijd verandert het wat elke dag. 3 dagen geleden is alweer een stuk van de geul afgegaan, waardoor een boei op het droge ligt. Dus wij hebben met alle dag te maken en daar moet je eigenlijk in aanloop naar de formele procedure zou je pragmatisch nu wel een paar oplossingen moeten maken. Je hoort waar de vernijde veerdam iepen op het eiland. Voor 10 miljoen euro binnen onder andere de damwand aanpakt en is het plaveisel opknapt voor voetgangers, fietsers en auto's.